natuurolie daar die zich daar staat te poetsen. Bij slikgebieden denk je natuurlijk meteen aan steltlopers die, wanneer het laagwater is, massaal op die slikken voedsel gaan zoeken. In de Biesbos kwam ik grote groepen kluten tegen en grutto's. Hier in de Crezeepolder zie ik tureluurtjes over het slik rondscharrelen. Een enkele kemphaan. Maar wat ik nogal een hele mooie soort vind, is het witgatje. Ja, het witgatje dat ik in de Biesbos zag, bleef wonderwel minutenlang voor me poseren. Hij deed net alsof hij me niet in de gaten had, wat hij natuurlijk wel heeft. En normaal gesproken zijn die witgatjes ontzettend schuw. Ze hoeven je maar te zien, of ze vliegen al op. Maar deze bleef zitten en dan zie je hoe fijn getekend die witgat is. Kijk naar dat bovenlijf, wat haast zwart is. Maar je ziet hier en daar een fijne witte spikkel. Kijk naar die snavel. Ja, het is als een spel zo fijn. Een heel dun, fijn snaveltje, waarmee die ontzettend goed in die modder kan fourageren. Die witgatjes zijn op doortrek. Ze broeden in het hoge noorden of ten oosten van Nederland. Maar hebben het hier op die slikgebieden prima naar hun zin. Ja, ik vind het altijd mooi, omdat ook dat eile roep. Ik vind het ook altijd, daar gaan trouwens de meerkoeten achter elkaar aan. En ik vind het ook altijd mooi om die eile roep van het witgatje te horen. Tilalilali en weg is. Witgatje. In de Biesbos, terwijl ik in de Crezeepolder zit.